Ah, man van het goede leven. Hoe is het hier? Ik wil even met hem praten over hoe we doorgaan met het Hûnekopfestival. Was toen rieden dan? Nou, Dwan. Ja, net zo lullig, Dwan Jan. Ik heb nog steeds een rijontzegging, dat wist ik wel. Maar het me net altijd zo klieren. Hoe zit het varrie? Zo mooi wijs als je chauffeur regelt. Als je dat oude handelt, dan regel ik die kaartjes. Ja, sure. Hielke Seert, zijn man brengt dus heen en die houdt dus eigenlijk beroep. Mooi zo. En net vriend, hè? Maar zorg je dat je op tijd vrij krijgt, bliksem. Oh, dat redt hem vanzelf weer. Regel ik maar. Wanneer is het? In september. Kom wel goed. Welke dag mag ik vrij nemen? Het is 3 dagen. 3 dagen?